Coronavirus. Heb je ook al mensen nieuw gehoord van deze krankheid, deze feierwerk? Bij mij is het al ganz enorm geworden. Waar de mensen rond de wereld zich zorgen doen, waar de angst hebben van deze krankheid, waar ze zich thuis alleen aansluiten doen. De coronavirus dat aan een lang weg schaffen en dat leicht opslapen van mens bij mens. Maar vandaag zijn er 200.000 mensen die deze krankheid hebben en er zijn al 8.000 van die gestorven. En dat nummer wordt dus immer grater en grater. Nu, wat zal onze instelling zijn als christen, als ziens en dachter van God? Wat zal onze instelling zijn in deze ganze leer wat we ben zijn? We krijgen den thema kijk passage aan deze vrije zondag en we kijken naar 4 dingen wat we als christen zullen doen in deze leer. Nummer 1. We beten über zorgen niet. We hebben in Philippa kapitel 5 vers 16 en het zegt zorg je dan niet meer de coronavirus. Laat God met beten en praten en dankzij zijn alles wijn wat je fehlen dat. So dat is stap nummer 1. We komen naar God en we beten en we praten aan. En we brengen deze dingen op nu aan. Maar we brengen ook ons dank en ons prijs te aan ook. Nu zijn vielleicht wachenklima's. Wo kan dat niet zijn? De wereld gaat niet, mensen sterven. Ik verlier je schaf. Ik kan niet je schaf drijven zoals ik kan. Ik verlier geld. Nu, we kunnen werkelijk blootstaan op hier te zorgen, wenn wir unsere Einstellung ändern doen und eiwit himmlische Einstellung. Neben mir wenn es so weit wird kommen, dass wir sterben durch diese Krankheit. Das ist nicht der Eng von unserer Geschichte. Die von uns, die wir in Christus sind, wir haben die Versprechung von eiwit Leben im Himmel mit einem Taub. So ja, wir können Dinge verlieren hier auf dieser Erde. Aber die Weide, was wir haben hier auf dieser Erde, das ist nicht nur ein kleines bisschen, Tein, was wir wollen im Himmel beleben, die Herrlichkeit durch Gott seine Seele. Nummer 2. Wir leben in Glauben, nicht in Angst. Nu, dus een onderscheid tussen Angst haben und oppassen. Nu, ik wil zeggen dat het wijs voor ons te oppassen, nu in deze tijd van deze krankheid. Weil wir oppassen nicht so viele Menschen anscheren und nicht in so einer Städten sind, wo so viele Menschen sind, wie dort ist, wo die Krankheit überhaupt sind. Dort ist wijs von uns aufzupassen, aber nicht in Angst leben. Wenn wir in Johannes Kapitel 14, Vers 1 gehen, dann sagt es das. Lass dich nicht das Hart berühren. Glaub von Gott und glaub von mir. Dann in Philippa Kapitel 5, Vers 7 sagen, Gott seine Friede, der wird über alles das, was Menschen verstehen können, wird ihn Hart und ihn Gedanken in Christus Jesus bewahren. Nu, dat is interessant dat die gedanken opbrengt dat. Wenn alles wat we eerst doen, of eerst voelen, kan eerst door onze gedanken. Maar wat vallen we onze gedanken zijn? Vallen we dat met de nieuwigheden wat rond de wereld rondgaan doen? Al deze nummers, al deze angst, al deze dingen wat er rondgaan in de wereld? Of vallen we onze gedanken met Jezus, met God zijn woord, met verhältnis met hem? Wenn dat meer een onderscheid, wenn we ons vallen doen van Jezus, hij verspreekt ons vrede. We hebben nu Jezus te rennen, niet nu de nieuwigheden in deze wereld. Nummer 3. We zijn meelgeverig, niet zelfzuchtig. We hebben in Philippa kapitel 2 vers 3 gekeken, dat zegt, ziet niet nu zich, of iet zich. Vielmehr acht den Nächsten höher als ihn selbst. Je zal niet bloos nur dat kijken wat je zelfs interessiert, aber ook dat wat de Nächsten interessieren dat. Nu, we hebben praktisch zijn met dit. En deze tijd is het nog leicht te zijn, want de wereld gaat niet. Ik moet mij altijd eten krijgen, ik moet mij altijd waspapier krijgen. Ik word een taub sammelen in mijn huis. En zolang ik genoeg heb, dan zie ik goed. Nee, dat is aber niet wat Jezus leert dat. En deze tijd waar we niet gietsig zijn. En ik maar eten heb, is wat mij veel dat. En mij nu maar niet heb, ik wil die persoon houden. Dat is een gelegenheid voor ons te mijn zijn zijn vereerd. Nummer 4. We zien ons licht, we versterken dat niet. En er steht deze krankheid non kijken als een toezetting in ons leven. We hebben aan dit kijken zoals een grote gelegenheid wat God ons heeft gegeven. Om God zijn kerk hier op deze eerd wozen, zoals keinmal verder. Nu is de tijd waar alle mensen in de wereld, die hebben vrede en die hebben angst. Die zien nu meer als bloos zichzelf. En wie hebben de antwoord? Wie als God zijn ziens en dachter? Wie hebben de antwoord om leven in vrede? Wie hebben de antwoord om eeuwig leven door Jezus Christus bij God im Himmel? Wie hebben deze antwoord? Dit is de gelegenheid van onze levens om God zijn kerk wozen. We hebben deze gelegenheid waarnemen. Wenn mensen aankomen, die hebben angst en die weten niet wat met der geschaft doen. Dat is onze gelegenheid om de lief van Jezus bewijzen naar deze persoon. En om der leven ändern, dat die niet in angst leven, dat die kan Jezus aannemen en dat die ook de zekerheid hebben van eeuwig leven door Jezus Christus. So ik wil je bis alle motor springen. We hebben alle toe beden.
wir wir nicht Angst haben, wir wir glauben an Jesus und wir wir das Licht lassen schien, zum Gott sein Reich auf diese Erde wosen. Gott segnet, hat eine gute Werk.